bij weer een nieuwe vlog. Wij zijn vandaag bij de Vrouwenpolderse Dagen. We gaan zoiets leuks doen, hè? Heel leuk. Wat gaan we doen? Wat gaan we doen? Vliegen over Zeeland. We gaan in een helikopter. We zijn gevraagd om een vlog te komen maken op de Vrouwenpolderse Dagen. Nou, dat doen wij natuurlijk heel graag. En we gaan eerst maar even richting helikopter, want ik vind het best spannend. Jij niet, hè? Nee, ik heb er wel zin in. Ik vind het eng. Dit is echt heel gaaf. Heel erg. Dit is een van de mooiste dingen die ik heb gedaan in mijn leven. Ja, voor mij ook. Ja, en het leuke is, we hebben dus een afspraak gemaakt met meneer de piloot. Oké. Want wij mogen hem een dag gaan volgen. Hoe gaaf is dat? Heel Komt binnenkort online. We gaan nu Vrouwenpolder onveilig maken. Ja. Daar zitten we dan. We hebben een uur nodig gehad om bij te komen van de helikoptervlucht. Het was zo gaaf. Dus we gaan nu even wat eten. En we gaan echt iets heel lekkers eten. Garnalen met pita's. Oh, super lekker. Lekker? Jullie zien 2 zadels. Wij gaan tandemen. Ja, Narina gaat voor, ik ga achter. Doodeng, want ik ben nogal een controlfreak. Jij kan heel goed fietsen? Een beetje. Oh, nee, wat fijn. Zelfs die helikopterpiloot die zegt ik kan een beetje vliegen. Ik ga proberen te filmen. De tandem is trouwens van de fietsstoken ook. Ik vind het echt een super leuke naam. Dit is echt zo spannend. Kijk dan. Ah, wacht. Ah. Mensen die op een tandem kunnen fietsen. Respect. Respect. Wij kunnen het niet. Dus we gaan nu Lopen terug. met de tandem aan de hand. Gaan we lopend langs Vrouwenpolder. Gewoon een mosselbestek waarmee je mosselen kunt eten. Kijk nou. Als je je afvraagt waar dat feestje is, die is in Vrouwenpolder. We gaan lekker eten. Je ziet Narina niet, maar ik kan de vlogcamera niet anders zetten. Hier is ze. We hebben lekker zoete aardappelfrietjes, gepofte aardappel en een salade. Lekker.
Wij hebben een super leuke dag gehad. Bedankt de organisatie mevrouw Polder dat we mochten komen en mochten vloggen. We hebben echt genoten. Ja, het was echt heel leuk. heel mooi. Als jullie deze vlog zien, is het vrijdagavond. Maar zaterdag is het ook nog feest in Vrouwenpolder. Dus Zeker even een kijkje nemen, want het is echt een aanrader. Heel leuk. Bedankt voor het kijken. Doei!